of weer eens vleg. Maar het moeske heen grapperig. Wist ik even net wat ik zeg. Daar doen een beer op Skiermoen zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Behing je. Peer Boeloe rent door de kamer, wilst er hield dit omheen de morren op en delsjucht. Zei het er dan. Tja, ja, wat ik zitten? Het liep het net best. Nee, alle zit los. De boel komt al in die onderen, bedoel ik. Het is verschrikkelijk. Waar zou het door haven? Het behang, bedoel ik. Het komt al in die onderen. Het zit los, bedoel ik. Oh, dit kan net zo blijven. Nee, ik moet er mee gaan. Hij helpt wat rollen behangpapier, met een mooi roze streepje en sil onder slag. Miauw, haast hier de hele boel weer door de kam, Peer Boeloe. Miauw, wat een drokte. De hele kamer staat vol met treppen en behangtafels en stiesel. Bah, miauw. Maar Jannie, dus juist toch zelfs ik wil dat het zo net bloeien kan. Ik bedoel het behang. Het komt alleen naar onderen. Kist mij net even helpen? Het papier vasthouden of zo wat. Miauw, nee. Ik maak nederig bij Pieter de Boersje, bedenk ik mij niet eens. En dat kan je niet stellen, ja? Nee, sorry. Miauw. Nou ja, Zucht het Peer Boeloe. dan zelfs maar ondergang. Hij smat het papier in mijn liem. Nou moet het nog omheen. Bij de treppen op. Op een morgen. Oh, wat zal het mooi worden. Zal lekker fris en nee. Hij houdt het papier heeg warm uit. Wie de trap ik alweer? Mompelt er. Tja, waar wie de trap ek alweer? En zo het hem slagje om mijn papier en al omheen te komen? Moon maar wesjen. Oh, waar is die trap nou?